Bij een fitcheck-up beginnen we eigenlijk met enerzijds de algemene fitheidstestjes en anderzijds de inspanningstest. De fitheidstesten omvatten kracht, lenigheid en evenwicht. En bij de inspanningstest kijken we eigenlijk voornamelijk van hoe zit het met de basisconditie en intensieve uithouding. Dat wordt zowel op de loopband gemeten of op de fiets. Aan het begin is er zo'n kort interview waarbij dat ze ook je verwachtingen bevragen. Je kunt algemene core oefeningen krijgen of specifiek bijvoorbeeld in mijn geval dan voor de fiets een schema krijgen. Ik raad het iedereen aan. Ik heb het hier een paar keer gedaan. En daar heb ik ook echt gemerkt hoe belangrijk het is. En het verschil in metingen de eerste keer dat je loopt ten opzichte van een trainingsschema van een half jaar en hoe je lichaam verandert, maar ook hoe je prestaties enorm verbeteren. De fitcheck-up is echt even in kaart brengen van waar staan we vandaag en waar willen we naartoe op gezondheidsvlak. Die fitcheck-up is vooral interessant om een update te geven hoe het gesteld is met je algemene conditie enerzijds, maar we geven ook tools, we geven de mensen ook de mogelijkheid om een bepaald schema te volgen en daarmee kunnen ze dan ook aan de slag gaan. Ik vind het eigenlijk zeer leuk dat die tests aangeboden worden door de werkgever, omdat de drempel daar naartoe is veel lager op die manier. Hoe fitter dat de werknemer is, hoe beter dat hij zou kunnen presteren op het werk.